Goedemorgen. Buiten, beleving. Stoer en beleving. Dat past perfect bij Drone Donderdag. Van die hele, hele unieke plekjes worden schaars. Tegen de duinrand aan, u gaat het zo zien. Eerst is een heerlijke cappuccino. Dat is overigens ook op loopafstand van het plekje wat u zo gaat zien. Een beetje Zuid-Afrikaanse vibe en dat gewoon in je voortuin. Maar nog mooier misschien, de duinen in je achtertuin. En die kan je maximaal ontdekken op deze fiets. Zoveel natuur in je achtertuin is het elke dag mooi weer. Ik was op zoek naar de Schotse hooglander, die huisvest hier ook. De duinrelletjes, de organische vormen, een wadi, je eigen waterzuiveringssysteem. Super organisch en super natuurlijk. Iedereen wil toch in of aan de natuur wonen. Dat is in Nederland niet zo makkelijk. Dit project, deze vier woningen, daar is ongeveer 20, 25 jaar over gedaan om te ontwikkelen. Tegenwoordig is het ondenkbaar. De combinatie met de architectuur Taats, die bekend staat om buitengewoon eigenzinnige schuurwoningen. Een hele moderne variant daarvan, in 2018 gebouwd. Ook die is overgoten met natuurlijke producten. Hout. Geïsoleerd met wol van het schaap. Maar bovenal heel prettig door zijn lichtinval in het huis. Ik geef u een kleine sneak preview. Maar ik zou zeggen, kom hier gewoon lekker zitten en drinken we een bak koffie. Dat bakje koffie, dat doe ik misschien wel het liefste hier met u. Dan ervaart u ook het licht. De vierde, daar openslaan de deuren, daar openslaan de deuren en heel veel contact met buiten. Slim, ingericht, speels, eigenzinnig huis. Supermodern, laag in energieverbruik, lage kosten per maand zou je zeggen, niet onbelangrijk. Boven zijn twee slaapkamers en een badkamer, maar dat kan u allemaal uitgebreid bij ons op de website zien. Hier beneden nog een slaapkamermogelijkheid. Nu is het een kantoor, maar daar kan nog een badkamer ook achter. Het is een flexibel, slim huis. Misschien wel een beetje het huis van de toekomst. Ik krijg weer zin in het bos, in de duinen. Het zonnetje begint te schijnen en ik ruik het voorjaar. Tot de volgende keer. Dan gaan we weer samen een buitengewoon huis bekijken.